Goedemiddag. Dit is zo gaaf. Nou, Deze meneer. Nee, ja, echt. Dit is echt heel leuk. maar ja, weet u of die thuis is nu? Of... Geen idee. Nee, dat weet ik dus niet. Maar kent u hem? Ja, maar ik weet niet of ik... Dat is een beetje privacygevoelige informatie. Dus ik weet niet of je... Nee, dit wordt volgens mij door een... ja, hoe moet ik dat nou zeggen? Iemand die begeleid wordt door ook nog een aantal andere bewoners van Bemelen. En die zorgen dat dit goed loopt. En en dat is volgens mij degene die hier echt werkt, is een man zo rond de 50 of zo, 41. Maar is het een werkplek of een woonplek? Het is een soort, ja, dit is zijn, denk ik, ja, ik heb altijd het idee dat het zijn tuin is of zijn half huis. Hij zet daar de dingen in die hem dierbaar zijn en weet je wel, dat soort toestanden. Dus dit betekent voor hem wel heel veel. Spreekt u hem wel eens? Ik zeg hem goeiedag, ik spreek hem wel eens. Maar hier in het dorp is hij echt wel een bekende. Je kunt zo informatie in het dorp krijgen. Wat apart. Ja. Maar is... Hij woont ergens ook in het dorp en dan weet ik dus niet precies wat. Maar ik weet dat hij voor het dorp is die echt een bekende. Hij woont volgens mij met zijn zus. Volgens mij is er toch een opname in Bemelen geweest toen over het dorp Bemelen. Weet je dat niet? Ja, En daar hebben ze... die documentaire bedoelt u? Die documentaire. Ja. En daarin is hij ook geweest. En volgens mij is dit daarin ook geweest. Oh. Maar als je nou het geluid uitzet... Dan? Even iets anders. Ja. Nou ja, de laatste vraag nog even aan u. Want daar staat Pierre Sobrier-tuin. Is hij dat dan? Hebben we het dan over Pierre? Nee, heet hij Pierre? Weet je dat ik dat niet eens weet? Ach. Hij is ook heel lang postbode geweest. Dus Oké. En dan, daarom kent iedereen hem ook natuurlijk. Ja, maar ik denk dat die familie is een Bemelse familie. Oké. En volgens mij is dat veel meer wat hem... Nou ja, dan houdt dit verhaal nu even op. Wij liepen hier net naartoe. Ja. Toen zag ik u daar staan. Ja. Was u in gesprek met iemand? Ja. U stond heel, volgens mij, te gesticuleren, om het zo maar te zeggen. Ja, wij praten altijd zo. Oh, ja, praat ik weet altijd, het niet. ja? Ik denk dat ik altijd zo... Ik weet niet. Dus, maar toevallig kende ik die weer, omdat ik ook in die zin een baan heb waardoor ik veel mensen ken, onder andere. En dan praat ik. Mag ik zeggen dat u er enorm leuk uitziet? Ja, nou... Alsof u zo uit de Provence bent weggelopen. Oh, nou, weet je... Of de Côte d'Azur wellicht. Nou, weet je wat het is eigenlijk? Ik draag... Moet het allemaal op de opname? Nee, maar ik draag deze hoed echt alleen omdat ik vitiligo heb voor de zon. Dus die draait lekker mee. Oh. Dus het is een beetje een theatrale hoed, maar ik draag... Nou ja, en... klerenjurk, ja, daarbij heb ik als grote hobby dat ik naai. En nu ga ik ook een eigen stuk, een soort nieuwe baan beginnen. Ik ga eindigen met mijn baan die ik nu heb. En ik ga inderdaad in de kleding verder. Wat leuk! Ja. Nee, want u ziet er, ik moet zeggen, u ziet er grappig. gewoon ook, het is heel gekleed. Oh ja, het is eigenlijk heel eenvoudig, maar het past mooi bij elkaar. Het past bij u. Mag ik dat zeggen? Nou, dat vind ik wel grappig dat je zegt. Want ik zeg altijd, je kan volgens mij alles aantrekken. Als je er maar in loopt. Als het maar jouw ding is. Ja. En daar zit mijn nieuwe ontwerp ook in. Of mijn label. En label klinkt heel zwaar. Maar het is meer om een thema duidelijk te maken. Dat ik zeg van nou, ik wil dat mensen resten of spullen die hun dierbaar zijn of die ze niet meer dragen naar mij brengen. Ik analyseer met jou waarom je draagt wat je draagt. En ik probeer van dat wat jij bij mij inlevert een echt stuk te maken wat jij echt gaat dragen. Dus iets wat je eigenlijk kwijt wilde,
Ja, dat je denkt, ik draag het niet meer. Maar uiteindelijk ga je het toch weer dragen. Dragen met een samengesteld stuk van wat je bij mij inlevert natuurlijk. En je krijgt maar 1 stuk. Dus je kan niet voor 2 dingen bij mij komen of 3. Nee, je krijgt 1 stuk. Omdat het mij ook om de duurzaamheid gaat. Niet de hele zaak wegflikkeren. Maar draag nou maar eens iets wat je... Ja, koop of ik probeer iets te maken wat gewoon echt draagbaar is. En niet weer in de kast hangt. Wat een cool verhaal. Ik kan wel naar de vintage winkel gaan en van alles bij elkaar ga ik weer iets maken waarvan ik weer niet weet of mensen dragen. En dat is dat voor... is dat unisex voor mannen en voor vrouwen? Ja, maar goed, ik ben 3 jaar geleden begonnen met echt fanatiek en met te storten in patronen en dat. En dus ik ben ook wel afgegrensd in wat ik kan en niet. Hè? Dus voornamelijk vrouwen dan? Ja, maar ook bepaalde dingen voor mannen, dat kan natuurlijk ook. Oké, wacht. Nee. Ik vind het zo'n leuk verhaal. U begint aan een nieuw beroep. Ik doe even alsof ik... ik ben Annie uit de Karbinterstraat in Venlo. En ik kom naar u toe en ik heb een gebloemd jurkje. Heb ik al 20 jaar in de kast hangen. Maar heb je alleen maar een gebloemd jurkje? Ik hoop dat je wel met wat meer komt. Nee, maar ik wil van dat gebloemde jurkje af. Ja, ik heb daar nog ik heb nog een oranje bolerootje heb ik erbij. Ja. En vroeger droeg ik dat op dat jurkje. Ja. Maar vanaf het een op het andere moment was de liefde over. Toen is het in de kast terechtgekomen. En nu wil ik er eigenlijk vanaf. Mm-hmm. Ja. En wat gaat u dan tegen Annie zeggen? Nou, als Annie er vanaf wil Annie daar nog wel wat van hebben? Of wil Annie het zomaar weggooien? Ja, het is toch... Ja, kijk eens, als je daar helemaal mee afgerekend hebt, een stuk, wie ben ik dat ik jou aan iets krijg waarmee jij helemaal afgerekend hebt. Oh. Je denkt van, nou, ik draag het niet, maar het is wel een leuk stofje. Of, ik vind dat ook wel aardig. Kijk eens, ik ben geen god die ineens iets... u maakt geen wijn van water? Ik maak geen wijn van water. En zeker niet, stel dat iemand bij mij met rotzooi komt en zegt, ik wil er een mooi Chanel jasje van en dit en dat. Ja, sorry. Het moet wel verbinding hebben. Ik kan ook nu niet werken in mijn werk met iets wat heel ver van mijn bed staat. Ik bedoel, wat staat bijvoorbeeld heel dicht bij uw bed? Afgezien van het nachtkastje. Wat heel dicht. Nieuwe dingen, vernieuwing, open deuren. Maakt me niet uit wat. Maar een open deur is iets wat heel voor de hand liggend is. Nee, een deur die open gaat. Die eigenlijk gesloten was, maar die dan toch dingen die je misschien niet meteen ziet of zo. Net had ik het met die mevrouw juist er net over. Nou, we hebben wel een heel gesprek. Ja, mooi toch? Dat ik zeg van, waarom zijn kinderen vaak ook gewoon ontzettend belangrijk? Voor mij, voor dingen. Ik denk, die kunnen, als je er echt vertrouwen in hebt, het groeit natuurlijk, maar die kunnen zoveel deuren voor je openmaken. Die je echt als volwassene niet meer zou betreden, maar die doen iets waarvan je denkt, helemaal verkeerd. En dan vallen ze een keer, dan staan ze op. Maar dat doen ze op zo'n eigen weg. Ja, is fantastisch. Ik snap het. Mijn kinderen, die hebben ook heel veel losgelaten. Eén zit in de duurzaamheid en dingen. En als ik mijn kinderen niet had gehad, was ik nooit deze weg aangegaan. Had ik gedacht, pensioen en ben klaar met mijn werk, een beetje liggen. Maar ik denk, het leven heeft zoveel leuke dingen. Dus ik ga aan de slag. Ik heb als kind al willen creëren en dingen willen maken. Ik ga niet vragen hoe oud u bent, want dat vraag je een dame niet. Dat mag je me rustig vragen. Gaat u dan ook antwoord geven? Ja, maakt me echt geen moer uit. Mag ik vragen hoe oud u bent dan? 64. 64, oké. En toch zegt u, wat doet u op dit moment? Wat is uw huidige beroep? Want u zegt, ik ken door mijn beroep veel mensen. Nee, ik ben klinisch psycholoog, psychotherapeut. Oh. En ik werk met jongeren en jeugd en iets boven de 30 en dingen. Dus ja, dat zijn ook leuke mensen. Ja. En dat is een leuk beroep. Kan ik ook zeggen. En een heel nuttig beroep, denk ik ook. En een nuttig beroep, maar ook van die mensen ik leer soms van mijn cliënten ook heel veel. Het is echt... De menselijke geest. Nee, maar hoe sterk mensen zijn en hoe mensen gewoon hun eigen weg kunnen vinden. En ja, dat is echt gewoon hele mooi. Ja,
een mooi stuk. Leiden, maar ook leiden met de korte ei in je eigen weg. Oh ja. En u helpt die mensen dan? Nou, helpen, ik kijk mee op het U pad. kijkt mee op het pad en u En geeft... ik geef terug. Maar helpen, adviseren, dat is niet mijn beroep. En u... Ja, Goedemiddag. Nee, dit is echt heel erg. Dit is, ja. Maar is dit de meneer die wij zochten? Nee. Oh. Dit is een hele jonge meneer. Er kan niks gebeuren. Nee, Maar ik ja. moet een foto maken. Vind ik leuk. Ja. Oh ja, je komt hier Ja. toevallig voorbij. Ik kom uit Belveld. Nee. Het is zeker te voort. Dan gaan we te voort de Hoesendag. Daar geloof ik niks van. Nee, dat is kwaadse floten. We zijn hier een wandeling maken van 21 kilometer. Dan gaan we langs naar het eindpunt en dan gaan we naar Hoes toe. Van Belveld naar Bemelen. Ja. Nou, volgende. Nee, ons verhaal was nog niet Oh. klaar. Maar had je ons toevallig toevallig gezien of wordt je wandelaar, op weg? Nee, we willen heet teruglopen naar wat er bij dat is het beginpunt. Wat hoe de gevangenis is toch? Wat is dat toch? Oh ja. Ja, de gevangenis. Kidier, de jeugdgevangenis. daar. Daar moeten wij. We Ja. hebben een auto staan. En dan gaan we terug naar Belveld. Oh, dan ben je vlak En dan bij. gaan we vanavond bij de Chinees gaan we gereden holen en dan eten we bikken cement en dan lekker toe Ja, zo. en hij betaalt dat. Je weet het niet, het meeste geld. Ja, dat is ook bekend. We gaan naar Belveld. Ja? Ik vond het wel een boeiend gesprek. Ja, wel. Ja. Leuk hè? En u heeft hoe moet ik dat zeggen? U heeft u heeft een beetje de uitstraling van een filmster. Oh. Met dat hoedje zo en die bril. Zeker. Het is echt ja. Nou, En dat zeg ik niet om te slijmen, maar het staat u gewoon goed. ja. Nou, later een film Hey, en dan jongens. loop ik door. Nee hoor. Ja, Ja. Nee, maar weet ik nog niet. Binnen nog een paar weken. Oh, zo bij de Ja. politiek. Ga, we bekijken altijd al, joh. Je zit nog een keer in België geweest bij de Piet met die op de wc, die foto's allemaal. oh, gaat het zo. Piet met de foto's op de Waar kom wc. ik terecht? Niet wegrennen nu, hè? Ja, Ehm, maar ik moet weer werken. dat was toch niet de scheurkerver in den hof hij stond? Oh, de Shurker werd ook weer de Old Wheelbarrow. Oh, ja. Juist, dit niet. Nee. Foto's op de vier. Het zien er meer dan 1600 inmiddels, hè? Loop ik even graven en dan kom ik er wel op. Wat wordt het voor ook straks? Nummer 38 met Bami? Nou, wij geven het waar weer. We hebben gewoon 32. 34.